Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond. Goedenavond. En de mensen die jou zien, die zeggen... Oh, ja, Ruud, vertel even. Wie is Ruud Appelhof? Ja, dus ik ben Ruud Appelhof. Alweer 37 lentes jong. Maak Tiroler muziek en slagermuziek. En ja, vandaag op speciaal verzoek al even langsgekomen natuurlijk... om dadelijk ook mijn nieuwe single te laten luisteren. Maar voordat we daar aankomen, dan gaan we wel zijn we een uurtje verder, denk ik. Ja, wij gaan jou eens even uitlichten natuurlijk. Ja. Ook natuurlijk naar aanleiding van de nieuwe single... die 29 augustus of zoiets is die uitgekomen, hè? Ja. Ja, en we gaan de titel nog even niet verklappen... want dan moeten de luisteraars en kijkers maar gewoon blijven luisteren. Als ik zeg links en rechts, voor en terug... wat zeg jij dan, Ruud? Dat is een nummer van mij. Ja, dat is een nummer van jou. Ja, de vertaling is van mij. Dus, origineel is het een carnavalsnummer eigenlijk uit Brabant. Mm-hmm. En die hadden we gehoord en denken... ja, daar kunnen we ook een Duitse versie van maken. En ja, snel de studio ingedoken toen de tijd. En ja, dat nummer op zijn Duitsstalig gemaakt. En ja, op het podium doet hij het echt super geweldig. Mensen doen er mee. Klein dansje natuurlijk erbij. En ja... krijg je goede energie van. Ja. Heerlijk nummer, vind ik. Goed, we gaan eens even luisteren en we gaan even bijstellen hoe je de koptelefoon en de microfoon moet beluisteren. Links, rechts, voor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlst du dich ganz fit. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlt man sich wieder fit. Vom Sofa aufzustehen, das ist doch nicht so schwer. So bringt man Schwung im Alltag, was will der Mensch noch mehr? Wir brauchen viel Bewegung, das ist ja klipp und klar. Probleme mit dem Kreislauf, das ist eine Gefahr. Einmal links, einmal rechts, Bewegung ist ja gut. Und danach fühlt man sich hoch, ganz locker, richtig gut. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlst du dich ganz fit. Links, rechts, vor, zurück und beuge durch die Knie. Komm, mach jetzt alle mit, dann fühlt man sich wieder fit. Ruud, even kort door jouw levensloop heen. Geboren waar? Geboren in Brunsum. In Brunsum? In Brunsum. Thuisgeboren in Brunsum, op de Koningsstraat 30 toen dat tijd nog. Thuisgeboren, ja. Dat was, kijk, vroeger werden de meeste kindjes thuisgeboren. Hè, tenzij dat er natuurlijk complicaties waren. Dat klopt. Hoe zag jouw levensloop eruit tot, laten we zeggen, de dag van vandaag? Nou, ja, mijn ouders zijn op een gegeven moment gescheiden. Verhuisd naar Brunsum Centrum. Daarna een jaartje later naar Bingerade verhuisd. En daar heb ik eigenlijk mijn kindheid grootgebracht door naar de school te gaan. Bingelder. Bingelder, ja. En als man meeluistert uit Bingelder... Dag man. Dag man. De grus in Bingelder. Die zit daar nog steeds. En ja, heel veel tijd in Bingerade doorgebracht. Daarna middelbare school gedaan in Sittard. De MAVO, ja. En ook in het begin, toen ik groep 7, groep 8... toen het eigenlijk zat, ben ik eigenlijk begonnen ook met muziek maken. Sport was voor mij niet echt weggelegd. Eerst nog voetballen gedaan, maar ik deed eerder bloemetjes plukken dan tegen de ballen aanschoppen. Ja, dus, die Alpenfeilchen. Ja, dus toen ik in groep 7, 8 zat, de eerste harmonica toen de tijd gekregen en begonnen met de harmonica lessen. Ja, maar waardoor kwam die interesse? Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat kan ik wel. Dus op zo'n jonge leeftijd zeggen de meeste mensen van... ja, hoe kom je erbij? 9 à 10 jaar was ik toen. Misschien kennen sommigen de oude garde kennen nog. In Bingerade had je vroeger de hoffeesten in Bingerade. Ja. Die waren echt super bekend. En dat was meer bijna in mijn achtertuin. Die feesttenten. Ja, ik hoefde de ramen open te zetten en ik kon de tent zien. En ik was eigenlijk kind aan huis. En er werden toen ook altijd harmonica-treffers georganiseerd in die tent. En ook heel veel Duitsstalige en Oostenrijkse muziek. En toen had heel veel met het originale Das Goldriek Quintet uit Oostenrijk. En zo raak je met de muziek bekend. Er was er een fanclub
waar mijn vader toen ook bij zat, zijn we als fanclub zijn ze toen ook naar Oostenrijk. Wij als kinderen natuurlijk mee. En dan raak je verliefd op het land, raak je verliefd op de muziek. En wilde je zelf eigenlijk de muziek spelen. Maar ja, hoe doe je dat hier in Nederland? Ja, hoe ga je daarmee beginnen? Ja, in de familie geen muzikale talenten of zo. Niemand wist hoe en wat. Uiteindelijk in Oostenrijk een keer bij een artiest bleven we slapen. 'S'avonds was er eigenlijk riep hij alle gasten bij elkaar. En toen ging hij wat muziek maken op zijn harmonica. En toen had ik zoiets van, mag ik dat ding eens een keer vasthouden? Was nog volgens mij heel groot. Ik als heel klein mannetje achter die harmonica. Ik kwam met mijn neus bovenuit. Kreeg er nog bijna niks uit, maar ik was helemaal verliefd op dat instrument. En het heeft nog een jaar later geduurd, weer bij een andere muzikant, een van het Scholdrie-quintet. Daar kwamen we heel vaak op bezoek. En die wist er op een gegeven moment eentje uit te halen. Een hele oude stachel. En probeer maar eens. Ja, ik dan op spelen ergens in een hoekje. Binnen een paar noten had ik al één klein nummertje erop gespeeld. Dat was gewoon... En je had nooit een Steirische harmonica nooit in de handen gehad? Nee, ja, gewoon uitzoeken van waar zitten de tonen. Ja. Ik kan zelf geen noten lezen, ook nog steeds niet te zijn tijd. En ook nooit een ander instrument bespeeld. Ja. En naderhand... dan gaan we dus naar huis. Ja, we moesten dat ding, dacht ik, achterlaten. Maar mijn vader toen dat tijd toch de harmonica stiekem meegenomen. Stiekem? Ik wist het niet, ik wist het echt niet. Geklonde Oostenrijk. Nee, dat niet. Hij had hem al betaald, zover ik weet. Maar ja, stiekem, zonder dat ik het wist, meegenomen. Hier in Nederland laten reviseren bij Otto David in Brunsum. En die heeft toen die harmonica helemaal gereviseerd. En ik weet niet wat het was dat weekend. Ik ging dat weekend naar mijn vader. En ja, er was iets. Ik voelde iets, maar ik wist niet wat. Ja. En op een gegeven moment staat er een man voor de deur. Zegt, pap, bezoek van jou. Nee, die is niet voor jou. Die is niet voor mij, is voor jou. Wat is voor mij? Ja, die komt jou harmonica les geven. Ja, maar hoe moet ik dan harmonica les hebben? Ik heb er geen. Ja, kijk maar eens boven achter de stoel. En daar stond toen mijn eerste harmonica. En dan kwam Mark Derks toen de tijd mij voor de allereerste keer lesgeven. En toen is dat uitgegroeid tot wat ik nu doe. We gaan dadelijk even praten hoe lang dat je daarvoor nodig had. Want ik weet dat er heel veel mensen... en het is weer helemaal hype op dit moment... dat Steirische gebeuren. Denk maar aan Kevin van Einde bijvoorbeeld. Hè, die een eigen harmonica school heeft zelfs. Ja. Dus het is helemaal hype. Van jong tot oud. Iedereen wil weer met die harmonica, die Steirische liefst natuurlijk, beginnen. Ja. We gaan eens even luisteren. Ik laat me even zelf verrassen wat komt. Kunnen we daarna vertellen welk liedje dat het was. Want we waren nu al even het spoorbijster. Maar komt allemaal goed. Alle tracks die Ruud heeft meegebracht, die gaat u vanavond horen. Dein Lächeln und auch deine Stimme. Liebling, es ist mir ja so vertraut. Du bist wie ein Engel hier auf Erde. Mensch, was hab ich mir heut auf dich gefreut. Aber ich finde keine Worte. Fang ich zu Toten an. Oh, baby, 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 baby. Ich liebe dich von Anfang an. Hey, dat was Ruud Appelhof met Wenn du mich küsst, vang ik zu stotteren aan. En dat was het nummer wat je daarnet hoorde, wat jullie daarnet hoorden. Ruud, hoe lang heb je er eigenlijk over gedaan totdat jij het helemaal, laten we maar zeggen, in de vingers had? Dat heeft zich best wel wat jaren geduurd natuurlijk. Mijn eerste optreden had ik wel al binnen een jaar, maar ja, dat ging nog niet van een leien dakje. Daarna steeds wat optredens gedaan, vooral op kleine... bühneervaring. Bühneervaring opdoen, hè? Daar gaat het om, hè? Ja, en pas op een gegeven moment zei mijn leraar zelf... ja, ik weet jou eigenlijk niks met leren, je weet wel alles wat ik kan.
En dan sta je op eigen voeten. En dan moet je het zelf gaan zoeken. Zelf gaan proberen. En zelf nieuwe technieken ontwikkelen. En zelf nummers gaan schrijven. En collega harmonica-spelers? Louis Herings bijvoorbeeld, had je daar contact mee? Daar heb ik heel veel contact mee. Ja, maar die vertrok naar Oostenrijk. Ja, die vertrok naar Oostenrijk. Ik zit ook in een bepaald genre wat ik speel. Ik zit echt op het Tiroler, Zillertaler muziek. En die wordt niet zo heel veel hier gespeeld. Hier is het meer Oberkreiner. En daar lag mijn hart niet. En op een gegeven moment had ik zelf ook zoiets van... Ja, ik kan wel puur technisch en alles gaan spelen, maar wat brengt dat mij? En op een gegeven moment, ik heb zoiets van... Ik speel nou een leuk niveau... En daar kan ik mee doen wat ik wil. En dus mijn muziek maken en de mensen entertainen. En daar hoef je niet een half uur lang alleen maar riedeltjes te maken. Maar je moet de mensen meenemen. En op een gegeven moment heb ik ook gezegd van... als ik vele harmonica-spelers hoor, zoals Louis, zoals Kevin... dan kijk ik natuurlijk mijn ogen uit. Want eerlijk gezegd, dat zijn virtuozen. Dat zijn virtuozen, die ken ik, dat kan ik gewoon echt niet. En, zelfs Oostenrijkers en verder buiten, die kennen dat dus niet. Nee, daarom dus. En die zijn zo... die geef ik gewoon eerlijk toe, die zijn nog meer gepassioneerd dan mij. Maar echt op de muziek. Maar ik heb me op een gegeven moment gezegd, ik ga solo... Ik ga ook aan mijn zangtechniek werken. Ik ga aan mijn performance werken. En ik ga solo het podium op. En daar ligt mijn kracht. De mensen entertainen. Hoe ik het breng. Door de stemming die ik daarmee maak. Kijk, ik zeg altijd, sowieso, je moet je eigen DNA erin leggen. Want jij bent jij en je bent geen kopie van. Nee, dat klopt. Dat is heel belangrijk. En dus jij hebt eigenlijk al meteen... zeg maar die keuze gemaakt om dat zo te doen? Dat klopt. En daarom heb ik ook op een gegeven moment gezegd... ik heb gewoon een niveau, ik kan zelf nummers schrijven... ik kan mezelf blijven oefenen, zelf nieuwe nummers leren. En daar ben ik zelf mee aan de slag gegaan. Oké, prima. We gaan naar het volgende nummer luisteren... voordat u zo meteen even onderbroken wordt door nieuwsreclame. En daarna zijn wij bij jullie terug tot de klok van 9 uur... met Ruud Appelhoff. Ich bin ein Wäscheturm und ich trage ein Trachtenquant. Und am liebsten hab ich nur ein Wäschemadel an der Hand. Doch meine Liebe des Lebens ist Stimmung und Musik. Darum bin ich einfach froh, dass es überall sowas gibt. Heut mach mal Gaudi bis zum Umfallen. Heute Nacht gibt's gar kein End. Deswegen lass mal's richtig krachen und wir klatschen in die Hände. Heut mach mal Gaudi bis zum Umfallen. Heute drehen wir das Festel zu. Und wenn's nach unseren Willen ging, besaß die Welt keine Uhr. Heut mach mal Gaudi. In Tirol gibt's keine Krachten. In Tirol gibt's keine Krachten, aber wunderschöne Trachten. Es ist herrlich anzusehen, wenn die Madeln darin gehen. In Tirol gibt's keine Krachten, du musst wirklich mal drauf achten. Schöne Kleider machen Leute und es ist eine große Freude. Mehr als 100 Jahre schon ist es einfach Tradition, die sich klar erkennen lässt. Auf der Party und beim Fest, so was Fesches sieht man gern. Alle Burschen nah und fern, so ein Dirndl, das ist schön. Und da ruf ich laut, hey! In Tirol gibt's keine Krachten, aber wunderschöne Trachten. Es ist herrlich anzusehen, wenn die Madeln darin gehen. In Tirol gibt's keine Krachten, du musst wirklich mal drauf achten. Schöne Kleider machen Leute
Schöne Kleider machen Leute met Ruud Appelhoff. Met dit nummer. In Tirol gibt's keine grachten. Voor de reclame in het nieuws hoorde u Gaudi bis zum Omvallen. Ruud, vertel er iets over die twee nummers. Ja, Gaudi bis zum Omvallen is een origineel, ook een cover. Op een gegeven moment, ik zag het nummer, was eigenlijk door een bandje gespeeld. En ik vond dat zo'n lekker nummer. En ik denk, dat past precies bij mij. En dat hebben we dus een beetje omgezet naar mij. En heerlijk nummer zoals je hebt kunnen horen. Ja. En dan in Tirol gibt's gewoon een eigen nummer. Waar ik zelf de muziek van heb gecomponeerd. En de tekst die had ik al jaren ergens in mijn mailbox liggen. En op een gegeven moment nog eens een keer er doorheen kijken of er leuke teksten bij zijn waar ik zelf muziek op kan maken. En er kwam deze, wat een beetje bij mij past, denk ik. Zelf de muziek erbij gemaakt. Ja, wacht even. Heb je eerst de tekst geschreven en daarna de muziek erbij gemaakt? Ja, nee, ik heb de tekst zelf niet geschreven, maar de tekst is door iemand anders geschreven. De componist stuurt me vaker wel eens gewoon teksten. Ja, daar maak ik dan de muziek op. Ik ben eerlijk gezegd, ik ben beter in het muziek maken dan in de teksten schrijven. Want ja, Duits, dat is toch, vind ik nog steeds moeilijk om daar refreinen of te maken. Hè? Dan maak ik de muziek er wel. Ja, ik wilde je namelijk gaan vragen, hoe kom je in godsnaam aan de titel In Tirol gibt's keine grachten? Ja, dat past. Hij had het wel specifiek voor mij geschreven, maar eigenlijk jarenlang op de plank laten liggen, omdat ik geen inspiratie daarvoor had. En op een gegeven moment, ik zag die tekst weer liggen en iets typisch Nederlands met de grachten van Amsterdam. Grachten is op zijn Duits niet officieel de grachten. Het zijn Vliezen en Kanelen, geloof ik. Kanelen, ja. Ja, Vliezen. Ik vond het wel iets typisch, want iedereen kent de grachten van Amsterdam, bij wijze van. En iets toch met een Nederlands tintje erin. En toch bij de roots blijven van de muziek die ik mooi vind. Speciaal voor de Nederlandse markt geschreven natuurlijk. Ook, ja. Grachten. In Tirol gibt's keine grachten. Want in de Achterhoek, daar verstehen ze Kanelen niet. Hè? En de Kanelen verstehen die daar niet. Nee, dat klopt. En daarom moest u zingen, daar zien keine grachten in Tirol. Wissen Sie en zo. Daarom is dat gedaan, denk ik. Ja, nee, en daar heb ik de muziek op gemaakt. Daar hebben we meegedaan aan een wedstrijd vorig jaar. In Duitsland, samen het Limburger Boelbewaar. Toen ook daar zijn wij bijna samen opgereisd. En tot mijn grote verbazing had ik dus niet de eerste prijs, maar toch met veel trots de tweede prijs van de juryprijs mee mogen nemen. En daar zaten echt toch wel redelijk behoorlijk bekende mensen in de jury die veel in de muziek hebben gedaan. Ja, en dat is toch wel een hele mooie waardering om daar als tweede prijs toch mee naar huis te mogen nemen. Die dus in de volkstümliche muziek, zo moeten we het eigenlijk zeggen. Hè? Het is volkstümlich, of het nou Zuid-Tirolisch of Steirisch, dat maakt allemaal niet uit. Het is volksmuziek, puur zang daar in Oostenrijk. Hè? Dat klopt. Dat is dat grote gala der volksmuziek, ik noem het maar iets. Hè? Dat is altijd volksmuziek. En het mooie ervan is, Fred Luchtjes die was een tijdje terug nog hier in de studio. En hij zegt, daar in Tirol, zegt hij, daar, als je daar bent, op het juiste moment, daar zitten de artiesten gewoon buiten muziek te maken en het kost je niks. Heerlijk is dat, ja. Ook over 1,5 weekje lekker naar Oostenrijk. En dan ook genieten van de muziek, van het eten. Ja. Maar inderdaad, zoals ze zegt, je komt daar boven op een alm terecht. En dan denk je, wat hoor je daar? Ja, dan staan ze gewoon lekker muziek te maken. Mooier geeft het zich bijna niet. Ja, bestaat bijna niet. Ja. Nee. Goed, wij gaan naar het volgende nummer van jou. 100.000 jaren Spaß. Ruud, 100.000 jaren Spaß, leuke titel. Und prima gute Laune. Und prima gute Laune, ja. Is weer een cover. Maar een cover van mezelf. Een cover van jezelf? Een cover van mezelf, Een oorspronkelijk nummer, wil je daarmee zeggen? Ja, het originele nummer is eigen Limburgstalig nummer. Hol de kwetsbuul uit de kast. Was toen de tijd voor de carnaval geschreven. Op het idee van jou. Dat weet je zelf nog niet. Maar god, vertel. Ja, je zei het ooit eens een keer. Hol die kwetsbuul uit de kast. En dat is zo bij mij blijven hangen. Hol die kwetsbuul uit de kast. Dus dat is eigenlijk best wel een paar jaar blijven liggen. Ik voel me geëerd. Ik voel me vereerd, moet ik zeggen. Ik voel me vereerd, ja. Daar hebben we toen de tijd dus een Limburgstalig nummer van gemaakt. Wel weer typisch Oostenrijks, maar wel een beetje carnavalsfeer. En toen hadden we het erover van, ja, hier kan toch ook wel een geweldig Duitsstalige tekst erbij. Weer met tekstschrijver gevraagd. Kun je hier iets op maken wat echt met Duitse tekst ook voor de Duitse markt te maken heeft? Ja, en daar kwam dus 100.000 jaren Spaß.
Nou weet ik het weer, want ik zat met jou op Messenger en toen zei ik een goede titel zou kunnen zijn Hol de kwetsbloedekas. Ja. En dat hebben we toen helemaal uitgewerkt. Ja, toen hadden we veel tijd. Hè. Dat was in de tijd hè, dat die zo ongeveer uitgekomen is. Ja, en het heeft een tijdje geduurd voordat we echt de tekst en de melodie hadden. En ook op dat idee zijn we helemaal gaan voortbouwen. En ja, 100.000 jaar in Spaans is daar dus de Duitse cover van mezelf. Ja, dat was dus makkelijk te maken. Zo zie je maar, hè. Er wordt een klein, laten we zeggen, mussen-eitje geboren. En uiteindelijk heb je een kippen-ei. Ja, dat klopt. Goed, we gaan luisteren naar 100.000 jaar Spaß met de Rudy. Moet ik Rudy? Nee, Ruud Appelhof. Rudy Appelhof. Ja, zo klinkt het wel mis aan het Duits. Ja, oké. Ja. Goed, we gaan luisteren, Ruud. Spaß und prima gute Laune. Wir schaffen unser super Musiksound. 100.000 Jahre jung, ja, wir stehen voll im Leben. Wir bauen in einer Wahnsinnskraft. Sind einfach mit, wir geben Gas. Mit 100.000 Jahre Spaß. Jeden Augenblick, komm, sei mit dabei. Unsere Fans sind unsere besten Freunde und wir werden immer mehr, weil wir wissen, dass hier auf dieser Welt immer nur die Freundschaft zählt. 100.000 Jahre Spaß und prima gute Laune, wir schaffen unser super Musiksound. 100.000 Jahre jung, ja, wir stehen voll im Leben. Wir bauen in einer Wahnsinnskraft, sind einfach mit, wir geben Gas. Mit 100.000 Jahre Spaß. Gas! Wir geben gas, gas, gas. Groeten aan Patrick Pesch trouwens, die daar al mee zit te kijken. En ja, Patrick Pesch, wat jij doet, ook fantastisch. Daar gaan we wel een keertje met jou over hebben. Het nieuw leven inblazen in de studio van Peter Bartolomee. En we hebben het daar een tijdje geleden even over gehad. En toen zei ik van Patrick, meld je maar als je daar helemaal klaar bent. Ja. Dan gaan we daar eens een item over maken. Geweldige studio. Ja. Ik ben er al geweest. Ik geloof het. Ik geloof het. Maar we mogen er nog niks over zeggen. Ik weet het wel, maar ik zeg er niks over. Nu, laat ik zo zeggen. Even kort gezegd. We zijn daar al in de studio geweest. We hebben al 2 nummers daar opgenomen. En ze staan op het punt van binnenkort. Maar we moeten nog de laatste dingen eraan... masteren. Maar geweldig, echt een geweldig mooie studio. Ja. Waar sta jij nu, Ruud? We hebben, alle artiesten die hebben een vervelende periode gehad. Hè? We gaan de naam van die periode gaan we niet noemen, maar het was een ontiegelijk vervelende periode. Ja. Er is op een gegeven moment weer helemaal losgegaan. Nu heb je het natuurlijk over dadelijk de Oktoberfeesten. Ik denk, oh god, we zitten midden augustus. Ja, we kunnen eigenlijk al een beetje langzaam naar die Oktoberfeesten. Het begint nu al. Ja. De Oktoberfeesten, echte Oktoberfeesten in München, die beginnen al begin september. Dus dat is al een paar weken alweer. Ja. En dan beginnen ook de Oktoberfesten weer door het hele land. Ja, want tegenwoordig, het Oktoberfest is niet in oktober, is vaak begin september al. Hè? Dan gaat het er los. Of het Oktoberfest in zomer. Ja, ook dat, heel vaak. Ook dat bestaat, hè. Zomer, carnaval, noem het maar allemaal op. Het kan zo gek niet of het gebeurt. En natuurlijk moet ik wel zeggen, deze muziek die heeft altijd wel geleefd. Ja. Maar de laatste tijd vind ik dat die nog meer leeft. Ik had het niet, als kind had ik dat nooit durven dromen. Wat nu aan de gang is. Ja, als harmonica-speler was je altijd het pispaaltje van de klas, om het zo te zeggen. Van, hij maakt Duitsstalige muziek. Wie zei dat tegen jou? Ja. Nee, maar ik zat in Sittard op school. Ja, dat werd altijd belachelijk gemaakt. En het mooiste nu is, ik sta in Sittard bij wijze van op het podium. En wie zie ik daar allemaal in het publiek zitten?
Ik was 10 jaar geleden al het trend zetten met mijn lederhozen. Nee, maar het is zo mooi om te zien dat op een gegeven moment die muziek, hoe dat nou leeft. Dat had ik als kind, toen ik begon met harmonica spelen, niet durven dromen hoe dat nu, ja, hoe ik daar de vruchten van heb. Ja, hoe dat nu leeft. En ja, met mijn muziek gewoon mensen blij te kunnen maken in een niet zo kleine setting, om het zo te zeggen. Echt in grote feesttenten waar ik sta. Geweldig. Dat had ik nooit durven dromen. Ik ga even terug naar vroeger, want wij weten allemaal, de iets ouderen onder ons, dat je vroeger overal feesttenten had. Met blaasmuziek erin, met harmonica muziek erin. Ja, tegenwoordig is het volgens mij, nee, dat is geluidsoverlast, dat mag niet meer. Je ziet wat op WMC bijvoorbeeld gebeurt. Hè? Ja. En als je elders van die festivals hebt, bijvoorbeeld in Merkelbeek is er ook, hè, de Boerenblooskapel, die daar zitten. Ja, dat is gewoon, de geschiedenis herhaalt zich. Ja, het komt weer helemaal, ja, het is echt weer helemaal terug in Nederland. Maar niet alleen in Limburg, om het zo te zeggen, ook in heel Nederland. Ja, maar in de Achterhoek moet ik zeggen, hè, en daar naar boven heeft het altijd al veel meer geleefd dan hier. Ja. Want ook daar worden belachelijke prijzen betaald voor de artiesten. Hè. Ik weet het. Ik bedoel, daar kom je hier niet voor aan de bak. Nee, als je ziet wat ik heb nou 3 verschillende prijsklassen soms zeggen. Eentje voor Limburg, eentje voor Midden-Nederland, eentje voor Boven-Nederland. En ik vind het soms, als je hoort wat ze daarboven betalen, en ze betalen het. Ja, het is bizar. En we gunnen natuurlijk alle artiesten, en laten we dat even vooropstellen. Ja. Jullie allemaal, ik hou van jullie, dat weten jullie. Hè? Alle artiesten, als het wordt het betaald, klaar. Ja. Maar als je ook daar ziet, bijvoorbeeld van het weekend zag ik ook weer van die beelden voorbij komen. Dan zie jij een tent met een massa mensen erin. Ja, dat is hier. Als je dat hier zou moeten organiseren, misschien moet er maar eens een keer over gedacht worden. Een vette tent ergens neerzetten. Hè? En dan 3 dagen lang volkstümliche volksmuziek. Maar die heb je al een paar. Prinsen. Ja, nee, maar dat zijn de oktoberfeesten. Nee, maar echt, ja. Nee, maar goed. Ruud, wij gaan naar die schöne vrouw van nebenan. Ik hoop dat je nog steeds bij je vrouwtje bent. Hè? Ja. Niet, als de videoclip dadelijk te zien is. Dus die schöne vrouw van nebenan is mijn eigen schöne vrouw. Ja, kijk. Dus, kijk. Ja, mooi voorbeeld. Kon ik niet nemen in de videoclip. Dus, ja, natuurlijk. En je hoeft er niks ze dan mee wilde doen. Dus. En je hoeft er niets voor te betalen. Want normaal dan heb je van die figuren die zeggen, nou, voor €500 wil ik wel bij jou een clipje komen zitten. Die schöne vrouw van nebenan. De titel, vertel er eens over, Ruud. De laatste single die dus op dit moment is uitgekomen voor jou. De meest recent nieuwe, niet de laatste. De meest recent nieuwe. 29 augustus was dat, hè? 29 juli. Juli, sorry. We zitten nog in augustus. Ja, oh 29 God. Juli. Knippen eruit, Erwin. Eruit knippen. Dit is een blooper, hè. Eruit met Erwin, eruit knippen, die handelen, hè. Nee, laat maar zitten, jongens. Leuk. Maar het is ook een nummer wat al bijna 1,5 jaar op de plank ligt. We hadden het eigenlijk geschreven voor mijn jubileum. Vorig jaar stond ik al 25 jaar op het podium. En, dat ging allemaal niet door, hè? Dat ging allemaal niet door. Maar ja, ik wilde graag... ik had 1 speciale wens. Dat was proberen om aan een uitzending mee te doen. En toen had hij met mijn manager besproken, wat kunnen we daaraan doen? Samen met de platenmaatschappij zijn we om de tafel gaan zitten. Hebben ze gezegd van oké, ik weet, dan moet je een studio in Duitsland pakken. Gaan we daarheen, in een studio in Duitsland, in coronatijd daar naartoe gereden. Hun hebben speciaal voor mij dit nummer dan geschreven. Specifiek voor mij, wat past bij mij. Maar toch met een beetje een iets meer slagerachtige sound. En in die vreselijke tijd, om het zo maar te zeggen, helemaal naar Zuid-Duitsland gereden. met alle beperkingen. Om 6 uur 's ochtends. De 6 uur 's ochtends mogen pas de grens over. Omdat de nachtschicht. Om 11 uur, 12 uur 's middags was ik op locatie van de studio. Daar alles snel ingezongen. Of ja, snel. 4, 5 uur alleen maar ingezongen. Alleen maar voor de nummer. Om het perfect mogelijk te krijgen. Nou, dat was echt gewoon super. En dan weer op tijd. Want ik moest voor 10 uur 's avonds moest ik weer de grens over zijn. Ik snap het. En 5 minuten over 10 kreeg ik hier weer de grens over. Dus, en dat was dat was echt een zware dag. Een bliksembezoek. Ja, hè? Maar dat is een geweldig mooi nummer uitgekomen. En dat hebben we vorig jaar hebben we dus op de plank laten liggen.
Toen dachten we zoiets van, en dit jaar hebben we zoiets van, we gaan hem uitbrengen. Lekker in de zomer. Heerlijk lekker zomersnummer. En dat is deze geworden. Goed, dadelijk resumeren we nog even. Want als u natuurlijk wilt weten hoe u met Ruud in contact kon komen, dan gaat hij u dat vertellen. Maar dat doen we zo meteen. We gaan nu luisteren naar Die schöne Frau van Nebenan van Ruud Appelhof. Mein Instrument und spiel meine Melodien draußen, wo es mir gefällt und mir keine Fragen stellt. Schon seit kurzem sehe ich diese Frau, die hier wohl neu ist. Doch sie fühlt sich nicht gestört. Ich glaube fast, dass sie mein Spiel sehr gerne hört. Die schöne Frau von nebenan zeigt mir, dass sie tanzen kann. Dreht sich lachend zur Musik im hellen Sonnenlicht. Doch so, es gibt mich nicht. Die schöne Frau von nebenan zieht mich gleich in ihren Bann. Ich spiel ab heute nur für sie die schönste Sommermelodie. Die schöne vrouw van nebenan, met natuurlijk de complimenten aan mevrouw Appelhof in dit geval. Hè? Ja. Dag mevrouw Appelhof. En groeten aan de kids, hè? Dat ben ik ook groetjes aan de kids. Ik kreeg al een sms'je nog één keer zwaaien voor de... Even één keer zwaaien naar de kids. Van mijn 3 lieve kinderen. Ja. Femke, Nathan en Boas. Oh, zeg het nog even. Femke, Nathan en Boas. Oh, leuk dat ze zitten te kijken. Ja, ook, zeker, zeker. Ruud, als mensen jou willen bereiken, hoe kunnen ze jou bereiken? Vertel. Ze kunnen me bereiken op mijn spiksplinter nieuwe website. Wauw. Letterlijk ook voor deze nieuwe videoclip gemaakt. Dus www.ruud-appelhof.nl. Mag ik jou bedanken voor de komst naar de studio. Jou alle goeds wensen met alle optredens die er nog aankomen. En toi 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 voor de toekomst. Voor jou en je gezin. En we sluiten af met de magische woorden. Adieu. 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 Hoi hoi.